film, die speelt in Latijns-Amerika. Dus we gaan van Spanje, gaan we naar Zuid-Amerika. De prachtige themamuziek van The Mission, gemaakt de muziek van Ennio Morricone.
Mas puede claro sana, the little children say, the sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadows of the cross arose upon a Oh.
Dominique, burgemeester van Twijnen, ik wist niet dat je kleine winkels speelt. Ik heb een normale dat je kon zingen. Maar ontzettend leuk. We hebben genoten van je zang en van je kleine net wil. Dankjewel. Samen met mij dit geweldige koor dat veel verstand heeft van muziek en noten aan deze kleine school. Ja, ik ben meestal ook op concerten als sopraan. Bedankt voor het. André is naar beneden gekomen, zie ik. André, dank voor het gesprek, voor de ontvangst. Alle drie, bedankt. Ik wil jou bedanken voor jouw inspirerende muzikale avond die je hier vanavond tentoon hebt gestaan. Het was weer een feestje, we hebben ontzettend genoten. Ik weet hoe werk je eraan hebt gehad. Heel veel tijd hebben we erin gestoken, maar het resultaat mag zijn. Graag een warm applaus. Peter. Ik ga natuurlijk niet het koor vergeten te bedanken. Het was onze laatste repetitie van de week en het was ons laatste concert. Dank jullie wel opnieuw voor jullie inzet. We zien elkaar heel snel in het nieuwe jaar. Maar het was vanavond ook weer een feestje om met jullie hier te zijn. Ik heb ervan genoten en ik hoop jullie ook en de aanwezigen ook. Dank je wel. We gaan het zien. Ja, dat komt zo meteen. €10.000. Ik wist dat we een mooie cheque zouden krijgen, hoor. Dat had ik al een beetje gezegd, hè. Maar zo mooi, dat wist ik echt niet. Vorige week zaterdag 15.000 met een gift van €5.000, maar we hebben het wel. En nu 10.000, dus binnen een week halen wij gewoon met dit koor en het concert €25.000 voor Casper. Geweldig! Die daar al jaren mee bezig zijn. Anderen, netjes toch? Ja. Maar dat betekent dus dat u allemaal hier ook, hier in die zaal, u kunt allemaal zingen. Ik heb het aangetoond. Ja. Dus ik wil u ook uitnodigen om zometeen het volle bos mee te zingen. Maar als u de komende weken, maanden denkt van, ik vind dat wel leuk. Er zijn heel veel koren zoals deze in Zwijndrecht, hier in de Drechtsteden en in Rotterdam. Dus gaat u vooral mee genieten van muziek. Denk daarbij terug aan deze prachtige avond. Een fantastisch afscheid voor het koor voor dit jaar. Met een prachtige opbrengst. Maar ook een prachtige aanloop met feestdagen. Hele fijne feestdagen. En ik hoop u allemaal in het nieuwe jaar hier of elders weer te mogen ontmoeten. Dank u wel.